Ik kan makkelijker zonder een vriendin dan zonder mijn drumstel of zonder de muziek. Adriaan Groffen is 22 jaar en woont in Grains, maar komt oorspronkelijk uit Snits. Hij is hielendal slucht van drummen en zit uren achter het drumstel. Hij speelt het in 4 bands tegelijk. En of het nou thrash metal, soulmuziek of het openingsconcert van het Fries Festival is, Adriaan is van alle markten thuis. Ik ben benieuwd wat Adriaan droogt en of alles bij hem om de muziek draait. Ik denk dat ik wel een redelijk positief persoon ben. Vaak vrolijk. Ik ben wel kritisch ook. Ik ben niet snel tevreden over, vooral als we het hebben op het muziekgebied, van het moet gewoon goed. Nou, als het niet goed is, dan is het eigenlijk gewoon zonde om het uit te voeren. Ik ben fanatiek. Het kan altijd fanatieker. Zo fanatiek best dus? Ja, precies. Nee, ik vind bijvoorbeeld op drummengebied is het zo dat ik eigenlijk veel meer tijd zou moeten investeren in mijn techniekdingen bijvoorbeeld. Adriaan studeert aan de Academie voor Popcultuur in Ljouwert. Daar krijgt hij ook drumles. Het is een rockdrummer, puur zang. Maar het zich hier op deze academie ontzettend goed ontwikkeld. Hij heeft een hele brede interesse eigenlijk muzikaal. Ieder x achterkomt. Experimenteert zich helemaal raak. Van jazz, fusion ding tot popbandjes. Zit momenteel zelfs in een coverbandje en daar investeert er een hele hoop tijd in. Wordt echt niks. Het kan wel een motherfucker zijn. Dat klinkt negatief, maar dat bedoel ik gewoon. Hij is wel iemand die gewoon net zo lang doorgaat tot iets goed is. En dat vind ik helemaal goed. Zo zit ik zelf ook in elkaar. Dat doe ik zelf ook. Tot het gaatje. Tot het gaatje. Ja, als je het zo poëtisch wil zeggen. Een drukbaarsk is het wel die Adriaan. Hij vloot heel wat af van zijn hobby. Maar een band in Snits, waar je en werk je in Grains en zijn opleiding in Ljouwert, brengt hij een soort theater in de trein. Het was zelfs nog een stukje erger. Ik heb ook 2 jaar in Tilburg gewoond, voordat ik hier in Leeuwarden op school kwam. En dat was ook elk weekend weer op en neer om te repeteren met de band. Dus ja, daar moet je wel wat voor over hebben, maar dat heb ik ook zeker. Dat zijn band Escadron wichtig is voor Adriaan mij dus wel duidelijk wezen. De extreme muziek van deze band vindt jij het al 4 jaar als een goede uitlaatklep voor hem. Hey Adriaan, als je een prioriteitenlijstje maatje mast, van alles was er dorst hè? Ja. Hoe zou dat er dan uitzien? Op nummer 1 is het toch echt wel de muziek. Ik denk dat het daar wel echt om draait, zeg maar, gewoon om de muziek. Dus dat op 1, op 2 dan een vriendin. Die is er op dit moment even niet, maar mocht die er zijn, die komt dan wel op 2. En daarnaast gewoon toch werk op dit moment in mijn situatie. En de rest komt daar gewoon achteraan. Nooit bang dat hij letterlijk geen werkrijk in, maar degene wat hij nog doet? Nou, dat denk ik niet. Ik denk dat dan hier met zijn opleiding en zoals hij bezig is, dat het wel goed komt. Niet alleen in de bandsfeer, maar anders misschien wel. Ik zie hem nog wel als docent op de opleiding die hij nu doet.
Dit binnen opnames uit 1984 van Adriaans Heid, Adam Groffen. Die mocht dik 20 jaar lang er graag op de velle mappen in een verskaat om bandjes. Daardoor had Adriaan al heel jong de stokken in de hand. Zijn fascinatie voor het slagwerk had het dus net van een vreemde. Of het er echt erin zat, het is ook een beetje gestuurd. Ik bedoel, dat hij kon staan en dat ik met zijn de drumstokken in zijn handen. En dan handjes en dan ik eroverheen en dan 1, 2, 3, 4 gewoon op de bank. Dus het is genetisch eigenlijk wel een beetje... Het is overgedragen, ja. Als ik daar gewoon behoefte aan heb en zin in heb, moet ik me gewoon kunnen afzonderen, zeg maar. Nou, dat doe ik dan vooral thuis. En stagiair. Ja. Dit is gewoon die safe haven. Ja, precies. Ja, ik woon hier dus ook alleen. Soms heb ik wel eens nagedacht van, nou, moet er iemand bij komen wonen. Maar ik zoek de mensen wel op. Of ze komen hier langs en gaan gewoon 's avonds weer weg. En daardoor heb ik gewoon wel mijn eigen plekje waar ik gewoon mezelf kan terugtrekken. En dat is... Daar sta ik wel verlet van. Ja, ik vind dat fijn. Ik werk elke zondagavond en dinsdagavond in een café in Groningen. Café Metropolis. En het is nu dinsdagavond, dus mijn werkdienst die gaat elk moment beginnen. En wat doet hij dan? Ik sta daar achter de bar. Ik ben barman gedurende de hele avond. En dat zijn toch wel naast de studiefinanciering is het wel echt mijn primaire inkomen. Je maakt het dus wel van haar? Zeker, ja. Want op dit moment komt er eigenlijk nog helemaal niets binnen heel weinig via optredens. Dus ik ben wel genoodzaakt om nog een bijbaantje naast te hebben. Waarin onderscheidt hij zich? Veel stijlen kunnen spelen. Heel energiek. Hij heeft een goede podiumpresentatie. Het is gewoon leuk om naar te kijken ook. Ja. Zij beter dan de meesten die op squallen? Ja, eigenlijk wel. En waarom? Nou, gewoon gepassioneerd ermee bezig. Steekt er veel tijd in en wil zich ook breed oriënteren. Een heleboel drummers hier op school die willen alleen maar metal spelen. Wat ik graag zou willen doen is gewoon dus mijn brood verdienen met muziek maken. En dat kun je zo breed mogelijk bedenken dat je zelf wil. Ik bedoel, denk aan lesgeven, denk aan optredens doen, sessiemuzikant zijn. Nou, dat lijkt me echt, dat wil ik graag.